Jim ha een nieuwe squal gekregen. Wat vind je ervan? Nou, ik vind het wel heel mooi. En al je soorten dingen, net alleen de squallen, maar ook IBS de Pompenblad, VVZ, de Biep en nog van alles. Ik vind het wel heel mooi. Nou, dit was op zich ook voor Dijkstra Drijfsma een hele leuk en mooi project om te maken en om dat te mogen bouwen. Je hebt het zelf gezien, het ontwerp van de architect. Dat was echt een apart en leuk en speels en goed ontwerp. Nou ja, via mijn bureau is het natuurlijk altijd belangrijk dat het een mooie complex als deze brede squal bouwen kan. Maar voor mezelf is het nog bijzonder omdat ik zelf geboren ben in het dorp. En ik ga zelf op de basisschool zitten natuurlijk vroeger. Mijn mem had je altijd een onderwijzeres geweest. Mijn zusje had nog zelfs lesje op deze squal. Dus het was voor mij heel bijzonder om in mijn eigen geboortedorp gewoon een brede squal te maken. En net alleen voor de squal, maar natuurlijk ook voor de voetbalvereniging en voor het jongerenwerk. Dus het is heel breed. Is het voor je moeilijk geweest om het te krijgen? Ja, en de bouw is, zoals iedereen eigenlijk toch weet, staat nog echt wel onder druk. Ook vooral in die periode toen de bouw is. Ja, en je wordt toch geselecteerd ook op de prijs-kwaliteitsverhouding. Maar het is ons gelukt dus en we zijn er echt trots op dat we het mochten bouwen en dat we het zo hebben gerealiseerd. Ja, je hebt zo natuurlijk al het groene dak al wat erop leidt, of het reergroene dak wat erop leidt. We hadden natuurlijk gewoon een hele eigen eis mee gekregen van de gemeente, maar echt voor uzelf door we dat om de duurzaamheid van gebouwen zo optimaal mogelijk te maken. Dus we lezen de lot heel heeg om na te denken hoe we de energie goed in de gebouw houden kennen, hoe we het gebouw voor een langere periode echt onderhoudsvrij opleveren kennen. En ze houden bijvoorbeeld nagedacht over het dak op dit gebouw. Er lijkt een heel zwier dak op met een heel goed vegetatiedak eromheen nog een keer. Wordt heel goed geïsoleerd en wordt zorgen dat de warmte goed in het gebouw beeldt. Wat vond je van de opening? Nou, ik vond het wel heel prachtig, mooie muziek. Ik vond het gewoon super. En dan kon je lekker gebakjes eten, dat die ook wel lekker. Ja, de opening van de brede squallen. Een heel bijzonder moment van je squal, hè? Ja, zeker, want dat geldt voor beide squalen. We zijn er een aantal jaren, nou 5, 6 jaar, ben we er maar bezig geweest om dit varkens te krijgen. En wij zijn er wat dat betreft, ik heel blij mee dat het daar gegaan is. En wat we hier moeten daar gewoon een gebouw. Een christenschool en een basisschool. Nou, in mijn jeugd wie dat een strijd zelfs, niet waar. Gelukkig is dat al volle milde worden en nu is het gewoon geweldig om te zien dat die beide squalen helemaal samenwerken in één gebouw. Een project weet je dus, maar je ook trots op binnen? Ja, ik ben daar hartstikke trots op. Het is wel zo, we zitten in één gebouw, we kunnen bepaalde zaken niet makkelijk doen, maar we zitten wel apart. En de dak, Bob is dus wel hetzelfde, maar we hebben duidelijk onze eigen pauzes, we hebben onze eigen teamvergadering, dus in Safir, onze kwaliteit bij beide apart. Maar we hebben samenwerking met activiteiten boetenskwaliteit. Het zij in combinatie met de wielervereniging en met de voetbalclub. Dan doen we dat samen. Nou, en als je daar staat van een opening, hoe ren je je daar rond? Ja, trots. De bouwer zegt altijd van jongens, dat heb ik gebouwd. We hebben het met elkaar gedaan. En ik vind dat we er met elkaar ook trots op mogen zijn. Dat West-Vereniging in ieder geval zo'n mooi project heeft gekregen. En dat het ook, de geluiden zijn ook alleen maar positief die ik ook vandaag heb gehoord. Iedereen is van onder indruk en de klassen en de leraren en ook goede samenwerking onderling. Dat iedereen blij is dat ze in deze nieuwe gebouw zitten. Nou, daar mag je alleen trots op zijn, ook als bouwen en ook als Dijkstra Drijfsma, dat we daar onze steentje aan hebben mogen bijdragen. Nou is het zo dat je meer sinds maart zit hier in dit gebouw. Ben je hem helemaal te stoel en de bank? Natuurlijk net voor 100%, maar over het algemeen kun je zeggen dat we zijn eigenlijk helemaal te plak. Maar wat kleine aanpassingen, we hebben wat nog net 100% is, maar dat komt in de komende tijd komt dat wel. Dus we zijn wat dat betreft heel tevreden. Gaat de meisje mijn hele grutske schooldirecteur dus? Zo is het, maar correct. Wie ben blij?